Waar is Joet? Ik Wat gek. Die wil bij de geitensten. Nee, dat ben ik niet. Knie, sorry. Oh, jullie. Oh. Natuurlijk, ze maakt nog op het springkersen natuurlijk. Goeiemorgen. Een naaie dij, een naaie vlag. Waar is Joet? Ik De zaken Thomas is Joet. En hoe oud is er worden? 8. 8. Allemachtig Jelke, wie ben al 8 hier heid en mem. Van deze bengel. Van het lokbeest. En nog heel volle jaren erbij. En dat is maar een hele oude, verrimpelde paardenwurmmeist. Lokbeest geschaft. Eigenlijk de Fietsmarine. slecht. Kom. Maar is Grijs en dikke. avond. Nou, hier is de, oh, eerst ga je nog even, ja. Lokbeestje vriend. Tja, en dan hier Ildo die. En die van Hildo. En mem die. En hij die. Nee. Maar is die? Is die? Ja, mem eerst. Daar zit een voetbal op. Ja, hoe is het mogelijk? Al je voetbal. Ja, glitter zit erin. Ja. Een mooi kaartje. Ik kan net hier. Ja, ik heb wel hier. Ja? Oh. Ik denk dat de glitters aan door de vrouw. Oh, dat zou hij heel leuk vinden. Lees maar eens voor. Leven zaken alweer 8 uur van Hatte Lokwenske mij Wie? maatje er een hele mooie dij van. Leefsheid met een Hildo. Wie de orenkaartjes. Ja. En dan krijg je het eerste cadeautje van Ildo. Want, wacht zaak, want eigenlijk is het een cadeau al gekregen van u, hè? Ja, Wat is het gekregen van u? een fiets. Een naaie fiets, hè? Oh, je toch nog wat. Nou, mem dacht om nou helemaal niks te aan het veld. Ik word raar. Dus Ildo had een cadeautje en hij en mem had nog een cadeautje voor die. Wat zou erin zitten, jongens? Een voetbal. Ja, wat is dit? Ja! Meneer wel. En wat voor je beltjes binnen het? Wat is even zien? Zilveren voetbaltjes. Dus zie ik wil het zo zien. Dat het zie je als ze eruit was. Nee, dat valt wat daar. Dat is nobel klein. Zilveren voetbaltjes, jongens. Oh, ik vind wat. Het was. Oh! Yes! Wist het! Maak die maar aan de squallen. Oh ja, dat kan wel. Hij had denk ik al een orenflesje, maar dat kan wel. En dit is de goede kleur. Blauw. Van de week hier staat door. Nou, Rolf Jan had een blauw en Ivan had een blauw. Ik denk Aniek, Levi. Ik denk dan was toch ik vast een blauwe. Tja, hoe is daar dan? Wat is dit? Wat is dit? Dat is een kersentje. Rustig op zo. Nou, dat wie er dan eindelijk, zaak. Maar dit is net kwijtraadje trouwens. Wijst er net naar vers. Dat is het kersentje direct weer in? Wat hebben we gesmaakt? Peach Ja, Jawel, maar dan kist het bakje kwam. en cherry. dat is kers. Welke was er hier op? Hè? Peach. Peach. Nou, het is maar mijn squallen denk. En dan met de tractaties mij. 1 pot is 5 liter. En hier zo'n fles is. Dat zie je eruit, dan zie je hier 6 Kijk op een liter of zo. Ik denk een liter. 50 milliliter. Ja? Ja. Oh ja, dat denk ik. Ja, hij pakt hem zelf op. En dan van you het op de planning, jongens. Zaken met aan eerst een squallen, maar je tracteren. Brengen we je mee. En dan vanmiddag uit Squallenwijk gaan we naar Landal Ezelstad. Daar is een binnenwattershal. En alle jonkies uit de klas gaan mij zaken, hè? Dit is maar direct al. Ik praat alleen maar je. Ja, oh, ja, hier erbij. Dus dan geven we daar lekker boatjes en taart eten en nou ja, lekker ouwe hoeren. En dan jong komt de familie hier op visite. Dus een hele dag feestzaken. Op Squallenfeest. Voor de pot, dat weet ik hoe het werkt. Die had het smoder. Ja, de hele dag feest. Ik ben al wel heel nieuwsgierig hoe het smaakt, zaken. Hij heeft nog nooit gedronken, vind ik. Dit is hoe het gaat, hè? Fiets, ja. Nou ja, ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mij op deze feestelijke dag. Zeg eens. Gaat het wel goed? Je kan maar op één manier erop. Ja, hoe dan? Nou, dan is er een vormpje in. Zie je, zit een puntje onder en dit zit een puntje in. Zo. Nou, Wat trekt je per aan? Wacht dan, als
Zie je omheen en dan de zaag. Drukst hem erin. Dat doe ik nou net zo vol. Hoe werkt het, jongens? Zie ik een briefje bij, hè? Oh, hier. Even zien. Zo, hier zit het, ja. Dat is door de neus aan. Naar de Oh, Ja? alleen Dan het water rooster. komt er net uit. Zit het rietje misschien te vieren? Nee, Het water komt er net uit. dat zullen zoeren. Zin. Ja, Ja? trouwens. Nou, mooi. Maar die maar in de squallen, denk ik. Ja. Met mijn sprouw. Maar ik kijk. Dat is lekker, hè? Oh, wat gek. Wat sprouw je dan? Bedrag. Ja, eigenlijk wel. Maar het is wel een goede bedrag, dit. Ja. Wat kiest u ervan? Die zit dicht. Lekker. Lekker? Wat Zeg mooi. maar eens maar ook in dit. Nou, ik zal heel doen in de klein smieten, want wie moet de zaken dus een keer in brengen? Je kan net met dit op de fiets. Dat wordt wat te vol. Hey, Ilda, maar wie zaken zijn we in de squallen brengen? Ilda? Dan nemen we deze, maar we zaken in de squallen brengen? Nemen we die mee? Ja, Ja? dat zeg maar. Die heb ik mee. Vind je het dwarsken zo leuk? Nou, misschien maar je het dwarsken over haar van zaak. Jawel. Het is net zwier. Een keer Moskou. Ja, maar zit wel een randje op. Valt het daar. Zal ik die helpen? Ja, maar Sjen, wat zo mooi is wat. Toppie. Nou, op naar squallen. Wat hebben we hier te aan? Doe maar om met mijn broek. Oh, jakkie bakkie. Oeh, auto is weer, hè? Nou, kroepen we erin, meid. Brengen we zaken even in. Die wat zachter, als jij hebben niks. Zo. Nou, we hebben zaken in de klas gebracht, hè? Ja, hebben we alle cadeautjes gebracht. De pringelschippies. En wat zullen we nou nog even ophellen voor op de taart? Kjeskes, hè, voor op de taart. Die hier met hem net. Ik heb je weer die nog een keer zaak van met die taart de kjeskes uitblazen, hè? Kjeskes. Oh, dit is echt wel leuk. Zo'n 8. Wat vind je hiervan, hé? Zo'n kjeske. Of was het Happy Birthday? Of deze? Hallo. Hallo. Die? Of een 8? Welke maar we doen? Kist het plak weer fine. Hier is hem bij. Van me. Hier. Zo. Tja, dan steun nu kiezen. Welke door? Die of die? Welke vind je mooi voor zaken? Dus, Die? Nou, schiet maar in de kamer. Nemen we die mee. Huisje. Ja. Kjeskes. Ierbeikers. Waarop de cheesecake. Slagremmen. En doe je stuurt zacht, hè? Was daar een beetje van? ja. Dit is wat we mooi. Zet die maar even aan de kant en dan ben ze aan kwijt. Shit, die sinaasappelsap. Lekker. Zo, hier zaken zijn cadeautjes alleen maar wat. Krijg wat. Hebben we hier een foto maken? Heb zaken zijn squallen, hè? Zo, jongens. We mogen even in het klaslokaal van zaken, hè? Zo. Zaken 8 uur. Mooi net, wat een feest, hè? En dan ging je. En dan ging je. Ik zal de beestjes even aan. Een bakje koffie scoren. En dan even het hoes even. Ik wil nog even stafzoekje natuurlijk. Even een wc'tje. En even de kjeskes en spullen. En de tasklassiekje van familie. Jeet het? Even een tasklassiekje van familie. Voor het bennenfeestje. Verst en wat kleren zetten voor Joen. Voor de familie. Want als ik dan thuis kom, dan komt er hele oude familie ook. Dus ik ga net volle tiert om tussendoor nog wat te doen. Dus, hey joh, wat voor die dikke. Hier kom eens, ik wil die komen. Haast op? Net slaan. Dat jij dat zo. Haast op? Dan kunnen we even naar de beestjes. Met het ballen voor de beestjes. Mijn les op. Oeh, dat vind ik wel leef. Even proeven. Vitamintjes. Op. Nou, fietsje. Ja? Ja. Wij gaan naar de beestjes. Ballen mij. Mama. Ga je even zien wat, jongens? Zo, ja, een stukje eruit scoren. Doe een stukje. Alsjeblieft. Waar is die orenguide? Oh, daar. Een stuk wat? Ach, ja. Oh, shit. Lekker eten. Ja, schiet maar aan de tak.
Ja, dat we het krijgen? Zo, krijg maar ik naar beek, zoals ik ben wel vol van de ballen. Alsjeblieft. Hier was het helemaal, hè? Goeiemorgen, vrouwtje. Lekkere ballen. Ja, ze vinden het een beetje spannend. En dat niks. Tja, alweer een stikje. Ze nemen een bikje op, schaal erop. Oh, zie je, zeg het. Die zit even bij ons. Zullen we hier even een bikje op? Kom maar. Super. Nou, dan kan je wel bij de guide niet steken. Nee, dat ben ik niet. Knien, sorry. Mammy. Dankjewel. Ja, lekker Rita. Pas op. Zijn we aan door een keer. Doei beestjes. Naar de oost. Ja, wel, dat is toch wel. Hier. In het haar. Spring. Hoppa. Ik ga alles wat klaarzetten alvast van Joen. Want nou ja, ik kom wel weer thuis. Maar dan ril ik ook om het orenvisite van Joen ook al. Ik ga de koffie die ik start klaarzetten. Kan. En ik zal zo nog even de taart inpakken. Want zaken we een kwarttaart naar het benefeestje. Dus die pak ik even in, neem ik mee. Ik ga wat presentjes van naar oren. Pantjes, kistjes, tuno-stekker. Snordoeken voor Hildo. Kijk naar de 14. Dus ik geloof dat ik compleet ben. Hildo had ik toch nog gekregen in de bed. Die is het toch net helemaal topfit. En ik denk dat ik krijg nog even een oerke knipperje. Dus ik hoop dat hij haar sadel houdt. Ik ga nog praten, maar... Nou, dus mem zei altijd, slaap je niet, rust je toch. Dus even in een chill. Ja, ik ben er eindelijk klaar voor. Ik ga nog een oerke, dus ik ga nog correct even een oerke lezen. Voor de rust. Stilte voor de storm. Aan zijn benefeestje van zaken. En ik neem je hem even mee. Later. Wat haast? Oh, kom hier, help ik die. Kom maar. Zo, taartje mij. En deze mij. Happy birthday. Wat haar speeltje los. Ja. Zo. Dank je. Nou, maar dan hebben we squatjes aan. Dit mij. Dit mij. Ik heb die kant op. Ze hebben een zin dat de jeugd er zin in had. Van de morgen Rob en Zal van wie had er nog die, dus teken op. Gaan we de zin in, man. Ja. Klaar voor? Ja. Die van daar is niet mee. Op naar Landal. We zijn er. Kom maar naar binnen, jongens. Daar gaan ze. Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is... Hyper de pip. Hoera! Nou, dat weer niks toch? Hyper de pip. Hoera! En dan maak je toe al je uitblazen zaken. Hey, applaus. De smaak het er, jongens? Goed, keurt. Iemand, smaak het er? Ik zoek ook in, hé. Lekker? Ja. Ja? Oh. Ga je hem al hier op drinken, hoor? Ja. Ga maar op. Ga je stuk taart. Milkarree! Oh, die vis is toch wel lekker. Dankjewel. Nou, maar is de volgende keer. Hey, milkarree! Oh, je bent er wel wetzaken van hard, heb ik in de gaten. Van harte gefeliciteerd mij die met je verjaardag. Een feesttas. Je kaartje. Ja. Lekker snoepies. Een 8. Een opblaas 8. Happy birthday. En dit is Wow. vol heel. Minion! Oh, wat een coole kaart. Een etuietje. Maar een gum en een liniaal. Hé hey, jongens. De cadeautjes met Clem had taarthoorn. Hier volle watters willen, hè? Zet hem op. Nou, de rust is wederkeerd. Wie doet eerst een bakje koffie, Beppe? Dat verdikke, zweet op de bed. Koffie. Tjoeg. Nou, eens even zien of ik ze vinden kan. Ik zie nu liet zijn moskje al. Oh, en mijn grote mosk. Hey jullie. Kist toe heig, man? Oh, je boven shirk ik 2 aapjes. Ja. Oh, kijk dat hidden. Machtig. Hé, het is best groot. Nou, laat me eens even zien dat je hem dit kennen. Oh, nou, dat gaat voort mis. Oh nee. Hoi,
Ik neem je mee van mij naar boven. Ik ga nu van de glitsbaan. Zo. Auw. En als je naar beneden valt, dan gebeurt het dat. Dan gebeurt het dat. En dat is net echt. En dat is net echt bepaald handig. Ja, en ik kom hier zitten. Nee, ik laat iemand even zien hoe snel dat gaat. 3, 2, 1, go. Het gaat eigenlijk best heel snel. 3, 2, 1. Jongens, zaken! Wow! Dat gaat super snel dus. En ik ga mee skaten bij de glitsbaan. Ik zie. Maar ja, Waar is het heen? Let eens, wat is de bedoeling? Oké. Oh, waar komt die aan? Ties. Allemachtig, die gaat snel. Je is bouwen hier nou. Een hege toer? Neem je even helpen? Tuurlijk wil je helpen. Shit, dit is al mooi bed. Als die nou oranje is, dan zie je bovenop. Juist. Nee, ik ben lekker boeten, hé. Nou, gewoon weer bro, lekker ben. Maar ik heb hem net iedereen in de gaten houden. Oh, hier vallen weer 2 jongens door de apenkooi. Ploep, dat is één. En er komt nog één. Esje, ben maar wel los, Hidde, om naar de grote glierbaan. Deze keer. Hier omheen? Ja. Oh, god, waar ben dat wordt dan heel nauw? Ja. Dan was je niet voorzichtig, dan weer de gat. Oh ja, dan gaan we net inkoekelen, hè? Oké, dan kost hem heen. Maar de voet doet net heel Hier onder trouw. Daaromheen. Ja. En daarom niet zo grut opstappen. Oh, god, daar ben je al. Nou, Snel, heel stijl. Vind je het net een stijl, Hilly? Ik ben op scoort, ja? Wacht, hè? Komt ze nice dus? Ik ga weer tegelijk, hè? Nee. Nee, oh, dat gaat er al. Oh. Ja, ben je er klaar voor? Ja. Hé, jongens. Oké, voetjes op mij, maar voetjes. 1, 2. Wow. Wozie, minozie. Dank je wel. Oké, hier is Ivan van de glierbaan. Nou, zet hem op. Oh, spannend. Nou, ze zijn er, hè? Ze lagen. Dat ging mooi mal, Annette. Oh, geweldig. Ja, prachtig. IJscultuur, hè? Dat was het prijsje. Raket. Tja, alsjeblieft. Oh, jullie. Oh, Ilda, doe best nog maar 2. Hè? Die horen jongens ben alweer 8 jaar aan het zien. Dat zei dat ze... Ilda, die denkt dat ze aan het zien is. En haast... En daarboven giet zaken. En Dylan. En er zit een hele ploeg zit in trampoline roemte. Daar is Dylan. Oh! En Sjaak. Tik op Dylan, tik op. Oh, krijgt op het hier. En we zijn takkom om de laatste minuten van hier in Landel Ezelstad in het park. En ze willen nog één keer met hun allen van de glierbaan aan. Nou, ik vind het prima. Dan gaan we daar maar weer op naar huis. Ja, hier komen ze. 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! Ilda wordt de kant uit. Oh, Ilda, ik had er net in schat. Hel je er maar uit. Dan kom er aan. Hé, wacht, je komt zo. Oh. Gaan we het leuk hoor, jongens? Ja. Ja? Wat vond je het leukst? Alles. De hele glierbaan, tik? Nee, alles. Alles? Ja. Dan gaan we jongens op naar huis. Ja, tuurlijk. Ze maakt nog op het springkersen natuurlijk. Nou jongens, hebben je een mooie middag of niet? Ja. Vond je het leuk? Die fotografie grut al. Ja, wie was spannend. Wie is met mij geweest, hè? Echt?
Ja, Ilde en ik ben het theater geweest, hè? Poeh, zei men. Wel klim, hè? Dan mag er een liedje roemtes bij die dingen. Ik weet het, ik had vanaf. Ja. Nou, en Joen komt de familie nog? Ja. Ja. Dit had ik al leren krijgen. Mama is even zien. Mensen zien. Laat het muntje zien, hè? Laat het zien. Ja, ik Dat kan is ook mooi. al mijn... Ja, alle centjes zitten hierin. En misschien krijg je nog wat centjes. Ik is mooi sparen, joh. Ja, ik hel je er wel alles op, oké? Hey jongens! Oh, er staat het nog op. Ja. Oh ja. Nou, ik is er wel aan, Helly. We doen Wij zullen zitten. zo. Hoe is het nou leuk voor? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chill op te downloaden van die tablet of telefoon. Wat een nightje vlog.